Open Science en Education betekent voor mij dat je je data deelt. Dus dat je je data niet voor jezelf houdt binnen de WUR, maar dat je de data naar buiten brengt. En wat ik daar zelf aan doe is, als ik presentaties ga geven bij groepen, dan probeer ik altijd te laten zien wat het betekent als je je data in een repository zet. Wat je daarvoor nodig hebt, wie je daarbij kan helpen. En wat ik ook heel erg leuk vind daaraan is dat je in een repository kan zien hoeveel views je data krijgt of hoe vaak de data gedownload is. Dus op die manier kunnen onderzoekers ook direct zien. Het heeft wel zin, of het kan zin hebben om je data te delen, want mensen zijn er misschien echt in geïnteresseerd. En wat we verder doen is, we willen graag in gesprek met managers om te kijken wat zij ervan vinden. Wat wordt er nu op de afdeling gedaan aan datapublicatie? En zouden ze daar misschien meer in willen investeren? En hoe kunnen wij daar ondersteuning bij bieden om ze tot dat doel te brengen? Ik vind data delen belangrijk, omdat ik denk dat de data niet alleen belangrijk kunnen zijn binnen je project, maar ook nog buiten het project. Op een gegeven moment ben jij klaar met het project, maar wellicht kan een ander onderzoek of een andere onderzoeker ermee geholpen zijn. En eventueel worden op die manier ook geen onnodige dubbele onderzoeken gedaan. Wat op veel manieren denk ik gunstig kan zijn voor het milieu. Op het gebied van data publiceren zou ik het fijn vinden als de onderzoeker meer ondersteuning zou krijgen. Want het is best een ingewikkeld proces en vaak hebben ze er geen tijd voor. Dat zou bijvoorbeeld kunnen doordat een datasteward ook meer tijd krijgt om de onderzoeker te helpen. En daarnaast zou ik het fijn vinden als ze daar dan ook erkenning voor krijgen voor het feit dat ze hun data hebben gepubliceerd. Dus niet alleen voor hun paper in een journal, maar ook voor de data. Want niet per se alle data leiden tot een paper. Maar dat wil niet zeggen dat er niet een mooie dataset ligt die ook nog bruikbaar kan zijn in andere onderzoeken.